Mijn eerste vlog. Harry wie me voor, dat vind ik dan wel jammer. Maar goed, we zijn heel hip, allebei, de Harry en ik. Ik woe het maar eens hebben over natuurlijk David Bowie. Hij is nooit verstaan, nog net een week geleden. En manje was het bekend en we waren er deelmaar gooid in de media. Het leek wel alsof de grootste artiest eer verstaan wie. Nou, dat is vanzelfs net zo, want persoonlijk vind ik de Beatles beter. Dat is natuurlijk een mening. De Rolling Stones vind ik beter. Bob Dylan vind ik eigenlijk beter. De Doors vond ik beter. De Kings vind ik beter. De Beach Boys vond ik beter. Jimi Hendrix vond ik beter. Marvin Gaye, ik vond hem vol beter. Aretha Franklin vond ik beter. De Creedence Clearwater Revival vond ik beter als Bowie. Ik vond Lou Reed vond ik eigenlijk beter als David Bowie. En Neil Young vind ik beter als David Bowie. Van Morrison vind ik beter als David Bowie. Randy Newman, je jaren daar haast nooit meer wat van. Hij leeft nog wel. Ik vind hem beter als David Bowie. Stevie Wonder, beter. Tom Waits vind ik beter. Elvis Costello vind ik eigenlijk beter als David Bowie. En dat geldt ik voor Bruce Springsteen. Vind ik beter. U2 vind ik persoonlijk, jouw mooi roze doet denken, beter als David Bowie. Maar dat geldt net voor Pink Floyd. Die vind ik echt minder. En Rick Astley, nou, nee. Maar al met al, David Bowie was natuurlijk een grote artiest. Fantastische nummers als Heroes en Gin Ginny en Let's Dance. Dat vond ik zelf wat minder. Maar ik heb een LP mooi, maar oude nummers van Bowie, voordat hij terugbruts. En ik heb er een heel geschikt nummer voor u uitgezocht om te draaien op mijn eerste vlog. Dat nummer heet Please Mr. Grave Digger. Een heel apart nummer. Het is eigenlijk geen verske. De jest, de wien en daar rint hij een blijkbaar over het hof. En dat is de Grave Digger. En dat is David Bowie. En die zongt dan wat. En die wordt langzaam overkaden. En nou, dat leek mij wel geschikt. Want ik weet net, ik wil dat hij goed ik begroeven wordt. Maar daar ben ik niet zeker van. David Bowie. Dus op mijn eerste vlog. Toch wel een redelijk goede artiest, ja. There's a little churchyard just along the way. Used to be